En ik voel me echt vereerd hoor, dat je bij mij thuis is. Ja. Niemand trekt applaus. Ja, jij geeft... Ik kan niet met één hand. Mag ik applaus, mensen? Mag ik applaus? Nee. We gaan even door. We gaan even door. Ze moeten even bijkomen. Ik kan niet wachten op de video. Mona, 𝐼𝐻𝐿𝐼. Boleh om jalan. Nah. 𝐼𝐻𝐿𝐼 लड़के माई Hey Raymond, how are you? This is the 𝐵𝐻𝐷 queen from Suriname, Motimala Bholasing. ऐसा को बोले रेलिया Oh, Relia, applaus. 𝐶𝐇𝐎𝐻. Vajra momen Ha. We gaan even verder. Ik ga draaien, ik ga camera draaien. Ik ga camera draaien. Ja? Nee, Oké, ik kom zo terug. Bye bye.